We gaan dit jaar voor de derde keer PULS doen, Hacking the City. Hacking the City is een event dat bestaat uit een expositie en uit kunst in de openbare ruimte. Dit is het NatLab, het oude plek waar Philips fantastisch veel dingen ontwikkeld heeft en ontdekt heeft. En dit is ook de plek waar we 20 ontwerpers de kans geven om hun eigen werk te laten zien tijdens de Dutch Design Week. Maar Hacking the City is meer. We willen 5 ontwerpers de kans geven in de stad nieuw werk te maken. En daarvoor hebben we jullie hulp nodig. Kijk, dit is nu een mooi voorbeeld van Hacking the City. Marcel Sloots. Hij ontwikkelde een foto-expositie in een verlaten steeg in Eindhoven. En na 1,5 jaar hangt het er nog steeds. Het zou natuurlijk fantastisch zijn als Marcel Sloots zijn nieuwe werk kan laten zien voor Hacking the City tijdens de Dutch Design Week in Eindhoven. Samen met nog 4 andere ontwerpers. Deze 5 ontwerpers zullen interventies in de stad laten zien en beleven. Met beeld, geluid, techniek en media. Deze zullen leiden tot verrassende ervaringen voor bezoekers van Hacking the City. Help ons mee om dit mogelijk te maken. Imagination is more important than knowledge, sprak Einstein. Wij willen met Hacking the City de vrijheid van de stad herontdekken. Hierachter ligt het NatLab, waar de expositie plaatsvindt. Maar we willen Hacking the City natuurlijk in de stad laten plaatsvinden. Misschien wel hier. Of hier. Hier. Of hier. Uiteraard geven wij daarvoor ook een leuke tegenprestatie. Zoals bijvoorbeeld gratis toegang tot de expositie, een rondleiding met een van de kunstenaars of een exclusief en gesigneerd fotoboek van Hacking the City. Dankjewel.